dan gedaan? Ja, ik zou er nog 4 willen vertellen. Heel lang geleden, misschien 24, 30 jaar geleden. Degene die de inspiratiebron was van dit liedje, dat was Hugo Giesberts. Dat zag op een van de bijeenkomst, zag ik, alleen zien we niks, maar bijeen zien we alles. En ik denk, samen met niets te doen, want dat is een leuk idee voor een liedje. Alleen best niks. Iedereen bezorgd om de brug te zien en de jeugdse ook niet vlies. Het is weer wat de geur voor de schiet. Vergeet ze wel eens in het leven kan. Je kan wat het je laten vieren. Dan is het de hele niet aan plan. Alleen tussen